zoals ooit PI6 ATS in Soest geplaatst was, is op deze manier en de coaxkabel volgend kom je dan bij de antenne die beslist wel belangrijk is, namelijk de 2 meter antenne. Een halo-antenne, horizontaal gepolariseerd. En dat was omdat eigenlijk alle ATV-stations op 144/750 horizontaal gepolariseerd waren in die tijd. Een ander opvallend detail is links in de liftschacht. Daar is de muur wit geschilderd. We vonden het vreemd, dat waren de voorbereidingen voor destijds Dutch Tone, die daar een repeater ging zetten voor de telefonie. Kijk je wat specifieker naar de antenne, dan zie je dat het eigenlijk gewoon een halve golfstraler is. Eigenlijk een dipool die krom gebogen is, rond gebogen is, waarbij de uiteinden dus elkaar niet raken. In dit geval heb ik er opgeschreven ooit dat er 39 mm tussen zou komen. En het is een buis waarschijnlijk afkomstig van een oude FM-antenne, rond 10 of zo. En daar zit een gamma match aan, want vanaf de plaats waar die aan de boom gemonteerd is tot aan de uiteinden loopt dus de impedantie op. Dus ergens op een afstand is het ongeveer 50 ohm. Daar is het stukje buis aangeschroefd en in het midden aan de binnenkern van de coaxkabel van de connector geschroefd. Maar wel via een condensatortje. Wat meer van onderaf genomen hoopte ik dat het condensatortje te zien zou zijn. Maar die zit dus tussen de middenkern van het chassisdeel, van de connector. En het schroefje wat in het aluminium is gedraaid. Het zit daar precies boven, dus het is niet te zien. Maar er zit dus een klein condensatortje. Ik heb hem nog even gesimuleerd in Manna Gal. Dan krijg je dus dit. Ja, helemaal rond is heel lastig, dus ik heb er een achthoek van gemaakt. Hier is wel de gamma match te zien. En hier is ook te zien aan het rondje dat hij daar gevoed wordt. En aan het kruisje dat daar een condensator geplaatst is. Dus in serie met de gamma match. Wat ook goed te zien is, zijn de paarse lijnen. Die geven de stroomverdeling aan. Je ziet dus, net als bij een dipool, dat de stroom bij het voedingspunt maximaal is en naar de uiteinden steeds minder wordt. En dat heeft ook invloed op het stralingsdiagram. Dat stralingsdiagram ziet er dus zo uit, niet helemaal rond, maar dus een voorkeursrichting aan de kant waar die gevoed wordt, dan wel de opening aan de tegenoverliggende kant. En aan de zijkanten is die dus 3 dB minder. Maar ja, we hadden hem toch al erg dicht op het plafond gemonteerd. Dus in hoeverre dat stralingsdiagram helemaal goed overkomt, is sowieso maar de vraag. Want zoals ik aan het begin van de video al vermeldde, kwam Dutch Tone. En die hebben daar dus een kabelgoot tegenaan gemonteerd. En kabels daar natuurlijk. En zelfs pal boven de antenne een aardleiding voor de bliksemafleider. Dus wat er uiteindelijk van het stralingsdiagram over is gebleven, dat zullen we eigenlijk nooit weten. Dit is jaren op deze manier in gebruik geweest. En later verdween Dutch Tone, Orange, verdween later weer. En was alles weer weggehaald. En het zal rond 2015 geweest zijn dat er wat meer behoefte kwam aan verticale polarisatie voor de besturing en het gebruik om over de repeater heen te komen op 2 meter. En is dus deze antenne ter beschikking gesteld, waardoor de halo-antenne niet meer in gebruik is genomen en deze dus daar de boel heeft vervangen. Tevens staat deze buiten, steekt ook boven de liftschacht uit en heeft ook verder prima gefunctioneerd. Dit zijn eigenlijk alle antennes die we bij PI6 ATS gebruikt hebben, behandeld in een aantal video's. Geef eventueel een duimpje. Heb je vragen, lees ik het graag hieronder.